where I'm coming from, language is actually the basis of our awareness or how we think. So the language one uses and the language one engages in essentially sets up where their level of existence is, where they're coming from. Er stroomde bliksem door me, hij inspireert er Juno. Ik word in de fik gezet like Giordano Bruno. Mijn stemmen klinkt soms ruw like een strofe van Akinelli. Ik zeg geen prijs, maar zo sluw like Niccolo Machiavelli. Ik zeg geen Nelly, geen dilemma's, ik zie zeker van mijn stek. Doe niet mee met al die Nederlandse shit. Mijn pen groffer dan Bukowski's, lichter dan Conderas. Mijn flow is sappig like de blodders van aloe veras. Kastenik als een bed en kikroos retorica. Het literaire vakmanschap van Nabokov en Lolita kan evenveel te zeggen like de Logico-tractatus is zo dodelijk like Hector. En niet die van Urbanus, consistenter dan een vector. En rector, maar rector, zijn water naar de zee, zolang het dat men op de zin stort. En ik blaas hier voor 2 like Miles Davis in een studio. Met enorme pijl gerechtelijk in de flats van Cupido. Verbaal, slok alle lege pagina's af flarren, zodat Mohammed Ali al niet eens men wil sparen. Met de taal, van keeper tot de kernelijk Parmenides. Ook al liek het op het eerste zegt chaotisch like Ulysses. Verbaal, slok alle lege pagina's af flarren, zodat Mohammed Ali al niet eens men wil sparen. Met de taal, van keeper tot de kernelijk Parmenides. Ook al liek het op het eerste zegt chaotisch like Ulysses. From watching carefully a person's language, you get to see their awareness or consciousness. And then the key, the trick, the goal of a great connector or psychologist or just friend is to watch the language, hear the language, meet them where they are, and then dwell with them there and help them go to where they're going. Zit er vorm onder de eerste ruwe lagen van de tekst. Like dronken schrijver, ik al vele pagina's gecrashed. Soms zodat ik het verstaan borrel, was ik Bob de Bouwer. En op ander dag schreef ik like een echte Schopenhauer. Waarschijnlijk heb meer gefilosofeerd dan Aristoteles, maar weinig van bewaard gebleven. Like bij Sophocles, ik investeer niet meer in gebabbeluten. Just een nog profetische ontlading, al was ik Quetzalcoatl. Ken energie te veel, ook gluten zo rap afloon. En immers maken, zij semmerzaken, een reactor bouwen. Mijn brein is een perpetuum mobile, wat ik like enken. De bluff dat allemaal spin, gelijk de totem in Inception. Dat wil niet, stoppen en dat hoeft niet, want als iemand dit verspelt ze. Zelfkennis, vraag maar aan Delphi. Tycho Brahe ziet hem in een nieuwe supernova. Ik smaak een elektron te horen en mijn schriffen van atoma. Verbaal, slok alle lege pagina's af flarren, zodat Mohammed Ali al niet eens men wil sparen. Met de taal, van keeper tot de kernelijk Parmenides. Ook al liek het op het eerste zegt chaotisch like Ulysses. Verbaal, slok alle lege pagina's af flarren, zodat Mohammed Ali al niet eens men wil sparen. Met de taal, van keeper tot de kernelijk Parmenides. Ook al liek het op het eerste zegt chaotisch. Dus ik sowieso is dood voor magie te scheppen. Met Metatronse kubus alchemistische projecten op te zetten. In mijn tunnus, mijn teksten zijn hermetisch like van Hermes Trismegistius. En ezel deze kop de keer zal stoten. Zie Sisyphus de 12 waren van Hercules. Zijn niks te vergelijken met de 12 waren van Samurai. Ik surfen op het subatomere Max Planck. En just like Mozart penetreer ik diep in de klank. Ik schep pure beelden met de taal like Stefan Zweig. En Jaws was een klassieker, maar ik zin het meeste high. Meer woorden in het archief dan stenen in de Chinese muur. Zodat je stikt in mijn stof, al was al beter zuur. Vandalen komt hier om de bar, botten om een update. Ik stop me just om overeen te ronden voor een lunchbreak. Ik schreef hem tot de nucht, like de kaart of Isaac Newton. Want ik Hannibal, ik innerlijk gedreven voor te move. Verbaal, slok alle lege pagina's af flarren, zodat Mohammed Ali al niet eens men wil sparen. Met de taal, van keeper tot de kernelijk Parmenides. Ook al liek het op het eerste zegt chaotisch like Ulysses. Verbaal, slok alle lege pagina's af flarren, zodat Mohammed Ali al niet eens men wil sparen. Met de taal, van keeper tot de kernelijk Parmenides. Ook al liek het op het eerste zegt chaotisch like Ulysses.